Maar hoe voelt dat voor jou? Je bent daar... Ja, dit emotioneert me nu ook nog weer als ik dat zie. Omdat ik zie diverse jongens nu, van die spelers. 2 hebben er hier gespeeld. Maar er zijn ook andere jongens die nu in dat vak ook gebleven. En je ziet het enthousiasme van, niet duizenden, een paar miljoen mensen daar. 브라질전에서 4대1로 패배하면서 한국팀의 카타르 월드컵은 약간은 아쉬움을 남긴 가운데 끝나게 됐습니다. 전반에만 무려 4골을 헌납하면서 세계 랭킹 1위의 벽을 실감했는데 후반에 한 골을 따라가면서 추격의 발판을 마련하는 듯 했으나 아쉽게도 거리에서 멈추고 말았습니다. 한국이 전반에만 4골을 허용한 것은 1954년 스위스 월드컵 1차전, 헝가리전, 2차전 터키전 이후 68년 만인데 당시에는 세계 축구와 한국의 격차가 워낙에 컸던 시절입니다. 한국 선수들을 발재간 하나로 따돌리거나 단 한 방의 패스로 수비진을 무력화시키는 브라질의 공격력은 그야말로 어나더 레벨이었는데요. 호주에 이어 일본, 한국까지 전부 16강전에서 탈락하면서 이제 이번 월드컵에서 아시아팀의 돌풍은 여기에서 그치게 됐습니다. 그런데 이렇게 아쉽게 탈락할 때마다 꼭 떠오르는 인물이 있습니다. 어쩌면 평생 다시 오르지 못할지도 모르는 월드컵 4강까지 한국팀을 이끌고 올랐던 인물이 바로 히딩크 감독인데요. 그가 네덜란드의 한 방송에 출연해 한국팀과 함께했던 시절을 추억했습니다. 안녕하세요. 디스멘터리입니다. 우선 영상을 먼저 보실까요? Zit een duif in. Nee, dood. Koreaanse vlag. Weet je hoe je moet houden? Wat boven en onder is? Ik weet het niet, maar ik denk dat het rood boven is. Ja. Ja, hij is precies goed zo. Nee, zoals jij net is goed, ja. Dat weet jij? Ja, het zijn de tekens. Aarde, water, lucht en vuur. Ja. Ja, ik heb even gegoogeld hoor, maar dat is het. Maar je houdt hem goed. Ja, mag dit de meest bijzondere of meest opvallende periode uit je leven genoemd worden? In je voetbalcarrière? Ja, wel een heel bijzondere. Wel een heel bijzondere, omdat ik daar 2 heerlijke jaren gehad heb. Dat wil niet zeggen dat het in het begin niet moeilijk was. Het was een totaal andere cultuur. Dus ik moest wel ontdekken wat daar ten grondslag lag, dat ze nooit echt gepresteerd hadden in de afgelopen 5 WK's. Verworden tot halfgod. Ja. Hoe voelt dat? Ja, nee, dit zijn de uitingen van wat ik net zei, de laatste periode, de WK. Waar je in de halve finales komt. Ja, maar die 1,5 jaar daarvoor, dat was knokken tegen allerlei bestaande concepten, culturen. Ja, dat is het team, maar hoe voelt dat voor jou? Je bent daar... Ja, dit emotioneert me nu ook nog weer als ik dat zie. Omdat ik zie diverse jongens nu, van die spelers. 2 hebben er hier gespeeld. Maar er zijn ook andere jongens die nu in dat vak ook gebleven. En je ziet het enthousiasme van, niet duizenden, een paar miljoen mensen daar. Ja, dat is heel, heel apart. En dat heeft ook wel, heb ik nooit zo bij stilgestaan. Maar dat heeft wel het een en ander ook in de maatschappij, maar ook in de bedrijven bijvoorbeeld teweeggebracht. Ja. Maarten Meijer heeft met eigen interpretaties een boek over jou geschreven. Hij zit daar en hij duidt het ook nog eens op zijn manier. Toen hij hier eerst kwam, heeft hij wat vijandig gemaakt, omdat hij zegt, ik doe het op deze manier. En sorry, jullie hebben een cultuur die waardeer ik, die kan ik respecteren, maar als ik hier de coach ben, gaat dat echt op mijn manier en niet zoals anderen. Vergeet dat seniority system, dat respect naar de ouderen. Tijdens de maaltijden zaten de teammembers altijd bij elkaar naar leeftijd. Dus de ouderen zaten aan 1 tafel en de jongen die zaten ergens in de hoek aan de tafel. En dat heeft hij meteen veranderd. Hij zegt, als je iets van elkaar wil leren, de ouderen die moeten de jongeren onderwijzen. 3 jaar nadat ik mijn biografie van Guus heb geschreven, heb ik een boek geschreven over de Koreaanse cultuur. En in dat boek heb ik een kort hoofdstukje geschreven, de Hiddink-effect. De geweldige indruk die hij heeft gemaakt, die ging natuurlijk weg. Maar op een dieper niveau heeft hij toch wel een indruk achtergelaten. Waar mensen wat meer naar elkaar zijn gaan luisteren, ook als ze wat leeftijdsverschil hadden. En beter als team, niet alleen op het sportsveld, het voetbalveld, maar ook zeg maar in de businesscultuur en op
op andere manieren en andere gebieden met elkaar zijn gaan samenwerken. Dat heeft hij toch wel bewerkstelligd. De Hiddink-effect. Ja, maar ik was dus, het voordeel van mijn situatie was, dat hij zegt dat ook, van hij deed het op zijn manier. En ik werd dan fantastisch gesteund door de president van de voetbalbond. Want hij zegt, je moet zorgen dat we bij de laatste 16 komen. Dus ik kon me helemaal focussen. Ik zeg, maar doe het op mijn manier. Hij zegt, wat je ook doet, wij hebben 5 WK's. Hebben we niet 1 resultaat gehaald, niet 1 overwinning. Dus ga maar helemaal je gang en ik dek je helemaal in je rug. En dat was goed, omdat ik te maken had met wat hij zei. Bijvoorbeeld senioriteit. Als ik al 1 jaar ouder ben dan jou, dan kan ik bepalen wat jij moet gaan doen. Ik heb het in trainingen meegemaakt dat ik had een spits van 32, goede spits. En ik had Park Ji-sung en al die ook hier bekend, een aantal van zulke spelers die ik in partijen zag. Dan denk ik, mijn god, waarom scoor je zelf niet in deze situatie? Dan gaf hij hem af aan die oudere spits. En dan kon hij zijn goaltje maken. Ja, zulke dingen. De gezagsverhouding. Ja, en dat gunnen aan de ouderdom. Studenten. Goedemiddag, mijn naam is Lars Kerkhoff. Ik vroeg me af wat uw grootste leermoment was tijdens uw tijd in Zuid-Korea. Mijn leermoment? Ja, ik deed al net voorkomen alsof ik niks geleerd zou hebben, weet je wel. Of voor jezelf? Ja, ik probeer na te denken. Dat is niet zo eenvoudig. Ik denk wel de enorme hoffelijkheid van alle mensen. De hoffelijkheid die je daar tegemoet komt. Dan heb ik het niet alleen over voetbal, maar heb ik voornamelijk ook buiten het voetbal. Bijvoorbeeld als jij naar de wc gaat en je was je handen en je laat je horloge toevallig even liggen en je vergeet hem, dan komen ze hem nabrengen. Hè. Die stoppen ze niet in hun eigen zak, maar die komen ze jou weer nabrengen van hé, u heeft uw horloge vergeten. Dus al die dingen, denk ik van ja, dat vond ik heel apart. Dat waren wij niet gewend hier. 아마 저처럼 2002년 월드컵 모든 경기를 직접 보고 응원한 세대라면 히딩크 감독의 영향력이 얼마나 대단했는지 모두 목격하셨을 것이라 생각됩니다. 히딩크에 대한 책을 저술한 작가가 말한 히딩크 효과는 정말로 실제했고 한국의 새로운 문화를 형성시켰습니다. 물론 긍정적인 효과가 대부분이지만 축구에 있어서만큼은 조금은 부정적일 수도 있는 효과도 있었습니다. 모든 선수가 2002년 멤버만큼 실력을 갖추어야 하고 한국이라면 적어도 16강 이상은 진출해야 한다는 기대감이 생기는 바람에 조금이라도 부족하거나 예선 탈락 혹은 이번처럼 16강에서 탈락하면 응원 댓글만큼이나 많은 비난의 댓글이 쏟아집니다. 열심히 뛴 선수들의 입장에서 그리고 이들을 지도한 코치진 입장에서는 상당히 힘 빠지는 일이 아닐 수밖에 없는데요. 특히 이번 월드컵의 경우 한국팀은 정말 열심히 노력해 12년 만에 16강전에 진출한 것이고 한국은 원래부터 4강전에 도전하는 팀은 아닙니다. 2002년 정말 말도 안 되는 기적이 일어났을 뿐 아직까지 한국 축구는 유럽이나 남미와는 격차가 있다는 점을 인정해야 합니다. 정당한 비판과 제안은 훌륭한 열매를 맺을 수 있지만 근본 없는 비난은 오히려 썩은 열매만 키울 뿐입니다. 저는 벤투 감독도 선수들도 최선을 다하지 않은 이가 없다는 점을 잘 알고 있기 때문에 그들이 선사한 골과 승리에 감사했고 기뻤습니다. 아마 많은 분들이 느끼셨을 테지만 이번 월드컵에서 우리는 소중한 보물을 찾았습니다. 조규성, 이강인, 백승호 선수와 같은 미래의 주역을 말이죠. 어쩌면 이런 보물을 찾아낸 것이 이번 월드컵의 가장 큰 수확이 아닐까 하는데요. 이 중 가장 주목받은 선수를 꼽으라면 아마 조규성 선수일 겁니다. 벤투 감독 아래에서 작년 9월 처음 A매치 데뷔전을 치른 뒤 생애 첫 월드컵 출전 기회를 잡았습니다. 여기서 그치지 않고 우루과이와의 조별리그 1차전에 교체 출전해 잠시 얼굴을 비추더니 16강전까지 3경기 연속 선발 출전하면서 대표팀 최전방을 책임졌습니다. 특히 가나전에서는 한국 선수 최초로 월드컵 본선에서 멀티골을 기록하며 상품성을 충분히 입증했는데요. 이강인 선수 역시 대표팀 막내임에도 불구하고 가장 많은 기대를 받는 선수로 존재감을 뽐냈습니다. 아마 모든 팬들이 이번 월드컵 4경기에서 가장 궁금했던 점은 과연 이강인이 선발로 출전하느냐, 언제쯤 투입되느냐였습니다. 왜냐면 스페인에서 훌륭한 활약을 펼치고 있는 데다 국가대표 선수로는 2019년 20세 이하 월드컵에서 한국의 준우승을 이끌고 골든볼을 수상한 경력이 있어 그가 뿌려주는 패스에 대한 기대감이 높았던 것이죠.
하지만 그의 월드컵에는 우여곡절이 많았습니다. 벤투 감독은 작년 3월 일본과의 평가전 이후 1년 반 동안 이강인을 불러들이지 않더니 월드컵을 앞둔 두 차례 평가전 중에는 소집하고도 단 1분도 기회를 주지 않았습니다. 그러나 극적으로 이름을 올린 월드컵에서 4경기 모두 출전했는데 그가 투입될 때마다 골이 나오거나 분위기가 반전되는 것을 목격했습니다. 가나와 2차전에서는 교체 투입 1분 만에 어시스트를 올리기도 했죠. 그러나 의외 중 의외는 백승호 선수였습니다. 스페인 바르셀로나 출신이라는 기대감으로 활약을 기대한 팬들도 많았지만 벤투 감독 체제에서 사실상 큰 쓰임을 받지 못했습니다. 아무래도 벤투 감독이 자신이 신뢰를 보낸 선수들을 변화시키는 모험을 선택하지 않는 편이기 때문에 백승호 선수는 기회를 부여받지 못했었죠. 그러다 조별리그 내내 벤치를 지키던 그는 브라질전에서 후반 20분 황인범과 교체 투입되면서 그라운드를 밟았는데 그 임팩트가 대단했습니다. 단 한 번의 기회, 25분의 시간을 허락받은 그가 팬들의 뇌리에 각인되기까지는 단 11분이면 충분했습니다. 이강인이 차올린 프리킥을 수비수가 헤딩으로 걷어냈으나 볼이 흘러 백승호에게 향했고 그는 대포할 중거리 슛을 쐈습니다. 그리고 브라질 골대 오른쪽 구석에 그대로 빨려 들어갔는데요. 출전 11분 만에 브라질을 상대로 터진 월드컵 데뷔골은 엄청난 임팩트를 남겼죠. 벤투 감독은 이번 월드컵을 끝으로 한국과는 이별하게 되고 새로운 감독이 지휘봉을 잡습니다. 아직 어떤 감독과 협상 중인지 후보조차도 전혀 알려진 바가 없는 상황인데요. 어떤 인물이 한국 대표팀의 감독을 맡게 되든지 한국 축구가 더 발전할 수 있는 전술과 카리스마를 갖춘 인물이기를, 그래서 이번 월드컵을 통해 미래의 주역으로 떠오른 선수들과 함께 2002년의 영광을 재현해주기를 바라는 것이 제 혼자만의 욕심이 아니었으면 좋겠습니다. 디시멘터리에서는 여러분의 제보를 기다립니다. 제 채널에서 다뤘으면 좋겠는 뉴스 또는 널리 알려졌으면 하는 영상은 디시멘터리 네이버.com으로 보내주시면 소중히 제작하겠습니다. 시청해주셔서 감사합니다.